Наступимо раунд.
Doelpunt de CD Rafael de Vossa. Afdeling 9. Doelpunt BSC, dat is de nummer 13. Derek Riemers.
Deuxième
Doelpunt CD gescoord door Jonas Verkost. Stop de score 19-17. Nummer 7, de nummer 6, Jimmy Havertz. 20-17.
hun handbalcarrière voortgezet, boven de rivieren en in Duitsland. Maar toch besloten om het ook hier in België af te sluiten met ons. Ik denk dat ik namens allemaal collega's dat we eerder vonden met echt handballen. En ja, ik kan zeggen, ik ook niet doen kleine. Dan gaan we een beetje. Nou, dan Aniek, de oma van het team, zeg maar wel. Heel veel plezier gehad, maar dat had ik niet kisten, spuiteren en door. Dat is die motto. Sinds 2014, Jos de Handbal, heb ik gisteren even opgenomen. En daardoor ook als hele wijk van hoofdklasse van de Eredivisie metgemaakt, altijd een hele vaste waarde geweest. Ja, en ook tegen dat een beetje belangrijk. Mijn naam, aka, mijn nummer, dat we vandaag allemaal gaan schrijven. Als mijn naam is, ik heb gewoon, die zijn nog te laat, dus dat gebeurt even. En de video heb ik opgekomen, waar al heel snel, duidelijk dat zit heel veel talent is, heel snel met Dames Eind met. Je hebt ook alle ups en downs van Dames Eind met gemaakt. Ja, ook tegen, ik kwam natuurlijk heel erg lessen en ook tegen de presentatie. Liefde,